Ik zal het heel eerlijk beginnen, Suzanne. We zijn hier al eens een keer eerder aan de deur geweest. Want toen worden we ook gegrepen door die aparte voorkant van het huis. En dan denk ze bij zichzelf, hier wonen mensen met A, fantasie en B, zou ik het zeggen, de vrije tijd om er zo gaat van te maken. Passie. Passie. Kijk. En als ik het woord passie huur of vermoed, dan ben ik al voor de helft Oké. geïnteresseerd. Want dit is ook niet zomaar een deurtje, hè? Nee, dat maakt me de man nou. Hè. Ik bedenk het, ik teken het op een papiertje. En dan, en ook die verkapping door. Zit hij in de bouwsector? Nee, is vrachtwagenchauffeur. Oh, kijk. Ja, dat verklaart alles. Is van origine timmerman. Ah, kijk. En maar aangezien er in de huidige tijd bijna geen maatwerk en zo gaat al mensen naar Ikea geeft, is dat allemaal voor de meeste mensen betaalbaarder natuurlijk. Hè. Dus hij kan binnen zijn vakgebied niet echt doen wat hij leuk vindt. Ja, precies. Maatwerk. Ja. Dan doet het Maar de vrachtauto, dat vind ik wel prima. Ja? Ja, daar is ze helemaal nu van. Hij is nou ook op paard? Ja, maar fiets gewoon hij in Nederland tussen, dus prima. Oké. Net internationaal. Dus doen ze hem geen weken in de messen of zo? Zo is dat. Oké. Er viel een kleine pauze voordat zij antwoord gaf. Nee. En wat heeft ze door nou weer voor een kabinetje gemaakt? Ja, dat is gewoon toeval. Ik ging op Marktplaats zag ik die dure gezien, die daarachter, die. Want dat is een band die moet eigenlijk, omdat het vroeger werkplaats was, waar die gans, die moet gans een stukje doord werden, maar dan moet er zoveel op. Dus ze gaan eens kijken voor een paar oude duren. En dan komen we bij die lui aan. En die duren die worden dus heel zwaar, want dan houden ze al gedeeltelijk thermopene door, waar die kleuren erin zitten. En dan houden ze dat kastje op de hoofd staan voor een eten voezen. En daar worden wien, vroeger bleken er wijnflesje in gezeten te hebben. En ik vond het gewoon heel leuk, dus ik had het gans erin gemaakt. Ja, en dan door van allerhand wat ingezet. En die nummertjes staan? Ja, dat worden, weet ik wat, flesje wien. Wat er logen alles etiketjes. Die had ik nog bewaard. En en van het een komt het ander. Echt? Is dat zink? Ja, dat is een oude buff wat ze vroeger op de daken houden. En dat doen ze door vensteren in. Dus in zo'n ganse grote oude herenhoezel, ja, dat wordt dat. Dan had ik erachter in de stoven ijzer, daar had ik Spanje metgebracht. Echt gek. Maar ik zie nog van Heehoed dat het gaat gewoon verder, hè? Ja, het gaat gewoon verder. Ja. Terwijl het eigenlijk, het is geen breedhoes, maar het is inmiddels wel een deephoes geworden. Wie had de man vandaag? Niek. Niek. Ja. En Niek gaat dan, gaat overal in mij? Nou, het betrapt wel eens vaker op de rem, moet ik zeggen. Oké. Want hij had gedoogd, zouden we zo zeggen. En het gedogen is gelukkig een breed begrip. Maar op tv moet vrij staan. Ik zoog het net. Dus dat is... Dus dan en waar kijkt Niek Geerno op televisie? Van alle, hoe dit ze doen dus ze gaat en weet ik wat, allerlei... Maar dan zit hij dus, met de voetjes omhoog, zit hij dus in dat brokante paleis van dich, zit hij naar een flatscreen televisie te kijken. Ja. Het kan verkeren. Het kan verkeren. Kijk, er moest een beetje water bij de been doen, ook binnen de liefde wat. Maar wat best ik blij dat tegen een handige man is. Ja, daar ben ik ook heel blij mee. Ja. Maar hij is vaker minder blij met mij, want ik wil het me bedenken. We moeten zomaar eens netjes te formuleren. Nou ja, ik vroeg me dan ook af, wie zijn die vakanties van Ochterhoed? Is dat van Vier de Grenier naar Vier de Grenier? Van marktje naar marktje? Nou, Versailles, Lille. Maar er is ook nog andere dingen nog. Oké.
Nee, dat kunt wel goed. Okay. Lekker eten, huurt er ook bij, maar Dat vindt hij ook leuk? Ja, Okay. en ik ook, dus... Helemaal goed? Ja. Wat grappig. Kom, we lopen weer langzaam terug. Oh, Willem, denk beslist van, wat is er dan? Niet te filmen. Dat is zo'n ander ding, dat is ook vroeger, maar dat is er nog een groter. Van Iser. Ja. Ook een stuk zwaarder, denk ik. Ook een stuk zwaarder. Dat Hanver heeft de show gehad binnen. En het stond net. De buurman gevraagd om het te tellen. Ja, dat ziet ik nu niet meer komen, ben ik kom vragen. En dan ging we toch de show in. Maar wat leuk dat ze die blaar lots leggen. Dat geeft het wel een heel mooi seizoenstintje. Nu ben je het sfeertje hoor. Ja. Ongelooflijk. Of ik nou door, ook weer zoiets. Mama. Mama? heb je die mannen misschien stiekem gebeld of zo? Ja, dat vond ik net het denken. Wel heb ik dat heen. Nee, echt niet. Ja. Moest ik vroeger stiekem interieur? Ja, ja? Ja, dat zou ik wel heel leuk vinden. En ook een leuke, zo'n woonboerderij, zo'n carréboerderij. En dan van alles met, ja, antiek, brokanten, verkoop, B&B. Maar ook wie alles is neergezet. Overal is over nagedacht. Oké, dat schilderieke met die scheunkjes erbij en de teksten en dan een lampje. Heel subtiel. Die mevrouw speelt staande bas. Ja. Ja. Dus een stukje emancipatie ook. Zo is het. Want er weer Dan altijd was het mannen mee helemaal- Dan was geassocieerd. het helemaal... Ja, Ja, ja. ongelooflijk. Wie noemt ze het zelf eigenlijk, die hoes? Heeft ze er een naam voor? Gewoon. Het is eigenlijk gewoon. Maar is dit die sprookjeswereld, die... Ja, het is gewoon alles wat ik leuk vind. Maar ik vind vele verschillende dingen leuk, dat is wel duidelijk. Maar ik probeer het dan toch een beetje... Ja, dat het geen kermis werd te doen. Maar ja. Sommigen nu vinden het heel druk. Ja, dat is het natuurlijk ook. Het is absoluut niet minimalistisch. Nee. Nee. Is het te lachen. De kunst, laat ik zo Oh zeggen. ja, en dit hè, natuurlijk. Hoor. Sommigen vinden dat ook heel erg eng. Nou ja, daar vul ik me dan wel heel prettig bij, hè. Ja? Ja, ik ben een zwaan, hè. Oh ja? Oh, Ja, zo. mijn achternaam. Oh zo? Oh ja? Ja, Van der Zwaan. Oh, Dus oké. ik vul me hier wel... dat zou je gewoon... Familie. Ja, dat zou je gewoon tante Annie moest binnenkomen kunnen zien. Dat de Annie moet binnenkomen. Ja. Ja, nou we toch in de hè? Buurt van Kerkrade zien. Ja. Nee, te gek. En dat is een nachtwoeks, hè? Ja. En moeder kijkt liefdevol achter hem, zo van, is mijn kleintje nog bezig? Ja. Wat is dich, was dich vroeger ook altijd al bezig met dingetjes en frutseltjes? Ja, en... dat zit er toch wel een beetje in. Ja. Want, Maar mijn werk wordt gewoon administratief, dus bij energiebedrijf. Dus daar hebben we Dus helemaal niks mee te maken. nou, ja, dan denk ik dat ze ook een oerloodklep nodig is, of niet? Ja. Ja. Als ze bij een energiebedrijf werkt. Nou, ik hoor er niks over te klagen. Nee? Nee. Nee, want de verwarming duidt tegen gewoon. Dus, Gisteren dan een korte eens bij een... nee. Hè, Tomme. Hé, Beerke. Welke spraak spreekt er eigenlijk? Welk dialect? Mevrouw Wetsels, dat is Noord-Limburgs. En in het Ja, bijzonder... mijn vader wordt van verder. Oh, ja, maar de brot is weer anders als... Ik ben Ja, maar ik huur toch zo hebt van... de kanten van Venlo. Door Motgemich ongeveer. Oh, ja, daar hebben we van Venray. We waren een familie van de Poelsen. Ja, Poelsen die Ja. komen veel in die contraille voor. Ja. Ja. En ja, dus, maar daarom ben ik zo'n spraak dan huur. Dat voelt me allemaal op met het onderweg, met het programma. En dan dacht ik, maar die kent op de spraak van opa. Ja. Van opa. Ja, toch, hè? Ja. Hé, maar wie is dat nou, denk je, gekomen bij Suzanne? Dat die zo, terwijl ze dat van toezoet niet
hebben we net boete gehuurd. Neet heeft mij gekregen, die Nee, verzamelwoede. dat niet, maar de- dat had het zich helemaal in. Het vindt dat prachtig en ja, en dan denk je, ja, dat is helemaal prima, hè, wie het dat allemaal deed en regelt en uitholt, hè, want dan moest het toch een zekere, ja, en het had ook de creativiteit in zich, hè, dus En dat is nergens binnen de familie te nee, plaatsen. tenminste, dat kan ik zo net denken. Ja, Want het had een zusje in Zurich wonen en dat is gerade het tegenovergestelde, hè. Allemaal strak en kaal en zo min mogelijk. Dus, dat... ja, nou, laten we zo zeggen, de kunst van het wegloten is aan Suzanne niet besteed. hè? Nee, Nee, helemaal dat niet. is- Helemaal niet. Dat is waar. Maar het is het oudste dus. Maar ja, mijn man is helaas 4 jaar geleden overleden. Dus Ja, de ene bespaart gewoon zeggen ze maar andere. Dit. Ja, ik vind dit leuk. Maar het is wel knus, hè. oh, het is... en het is- Warm. En het is dat toch Ja. niet, maar het is ook een schat van de mens.